De Grote Verbinding brengt de Oosterweelverbinding samen met de Ringparken en de Scheldebrug in één geheel. We verbinden bestaande en nieuwe wijken aan beide kanten van de ring met meer groen, minder lawaai en schonere lucht. Vandaag zetten we de plannen van Ringpark Groenendaal in de kijker. We staan hier op toekomstig park, Ringpark Groenendaal. Een park dat zich uitstrekt vanaan het Albertkanaal tot voorbij Luchtbal. Eigenlijk gaat straks de autosnelweg, de ringweg, de Oosterweelverbinding ondergrond. En gaan we daar eigenlijk de grootste kap realiseren van heel het Oosterweelproject. De bedoeling eigenlijk is om hier een stedelijk park te creëren dat de verbinding maakt tussen Merksem en Luchtbal. We zitten in onze wijk omsloten door de Ring, de Noorderlaan, de Groenendaallaan en de Havanastraat. Heel wat drukte, geluidshinder en slechte luchtkwaliteit dus. En daarom doe ik mee met de parkbouwers en probeer mee te werken aan een betere luchtkwaliteit en minder geluidshinder in onze wijk. Hier staan we in de Merksemse tuinen, naast de open sleuf die straks in de tunnel verdwijnt. De ambitie is hier ook een lokaal park dat bestaat uit drie parallele strips. Enerzijds de ecologische corridor die de verbinding maakt tussen stad en de open ruimte, de oude landen en het fort van Merksem. Dan hebben we echt een parkzone waar allerlei activiteiten kunnen plaatsvinden. En dan hebben we de berm die nog afgesloten wordt met een geluidsscherm om ook hier een heel kwalitatieve parkomgeving te realiseren. Tussen dit en een jaar of 10 vermoed ik, stap ik hier op mijn fiets en rijd ik naar het zuiden door een park. Dus ik denk dat dat toch wel ook veel mogelijkheden biedt voor de burger hier, de mensen die hier wonen, om vanuit hun woning een park in te stappen en zo eigenlijk tot op het zuiden kunnen wandelen. Hier komt straks het landschapspark Luchtbal. Het beginpunt als je vanuit de snelweg komt, maar het eindpunt van ons park. En hier gaan we een heel hoge heuvel leggen, waar we eigenlijk een prachtig zicht hebben. Enerzijds op de oude landen, maar anderzijds ook de skyline van Antwerpen. Benieuwd naar de volledige realisatie van De Grote Verbinding? Je ontdekt er alle informatie over via degroteverbinding.be.